Goedemorgen. Het is 7:30. Ik heb heerlijk geslapen. Eerst nog even lekker bijkomen. Het is een schitterende dag. Het is een stralend blauwe hemel. Het is wit stil. Het weer is lekker glad. Dus vandaag weer apart om kilometers te maken. Kijken hoe ver ik kom vandaag. Ja, wat ik al zei, heerlijk geslapen. Alleen het is hier 's nachts niet donker. Dus daar moet ik wel aan wennen. Maar goed, dat heeft te maken met die midzomernachten. Maar goed, dat is bekend als je naar het noorden reist in de zomer. Want er zijn al best wel mensen vroeg opgestaan en gaan al weg. Twee huisjes verderop zaten een aantal motorrijders. Ze hadden een motorrijder, stel, moet ik het zo zeggen. Die waren ook al op tijd weg. Misschien wel een uur of zes. Ja, dat is voor mij niet aan de orde. Ik moet 's ochtends eerst eens even rustig wakker worden. Eerst eens even lekker in beweging komen en dan bijkomen met een kop koffie. Ik ga zo nog even een paar broodjes eten. En dan pak ik de spullen in en dan knoop ik ze vast op de motor. En dan vervolg ik mijn pad ook. Dus ik schenk me nog even een bak koffie in en dan zien jullie me later op de motor. Hey, tot straks. Hallo, test 1, 2, 3. Hallo, test 1, 2, 3. Het is prachtig weer hier. Hallo. Zo, net uitgecheckt. Het is nu tijd om te gaan. Ik ben nog even aan het stoeien geweest met die rode wireless. Ik heb van de GoPro de, hoe heet dat, die 3,5 luidspreker stekkerstuk. Dus ik heb nu via een USB-C gedaan. Dat gaat dus ook. We gaan het zien. Nou, we gaan weer kilometers draaien vandaag. Het is schitterend weer. Het is best wel warm. Ik zal eens even kijken hoeveel graden het is. En dan gaan we. Kijken of de rode milk langer volhoudt, de ontvanger. Temperatuur is 19 graden. Nou, het voelt wel warmer aan hoor. Nou, we gaan richting de Noordkaap. Vandaag kom ik daar niet, dat zal nog wel duren. Ja, mooie omgeving, schitterend. Het was 8 uur om. Ik heb een praatje gemaakt. Ik heb een drone nog even gezien. Vriendelijke mensen allemaal hier.
heerlijk om te rijden met het weer. Lekker mooi doorrijden. Goed, we gaan even benzine tanken en dan zien jullie me straks zo weer. Zo. Even iets te eten. Gewoon even een kleine snack. En toast. Thank you.
Test 1, 2, 3. Hallo, 1, 2, 3. Test 1, 2. Goed. Nou, ik heb hier daar even gegeten. Restaurant, café. Trafikanten. Op het. Nou. Gewoon even een fort big meal. Een colaatje erbij. Met patat en hamburgers. Maar goed, ik had een hamburger op, patat bijna, maar dat wou ik ook niet meer. En ik doe even naar de wc. En dan kom ik terug, was die jonge dame al bezig om mijn tafel schoon te maken. Ze zegt, ik dacht dat je al weg was. Nee, ik moest even naar het toilet. Goed, een meisje, was een jong meisje, die moest het volgens mij nog leren. Dan ging met het bestellen ook niet helemaal goed. Het is zoals het is. Ach ja, ergens moet je toch leren. Ja. Nou, na een redelijke omweg. Nu weer op de E4 en hopelijk kunnen we nog in één keer door. En ik zie wel wanneer ik precies stop. Het is warm genoeg. Goed, we gaan. Ik heb hier zitten.
Nou, ga je eerst maar eens even naar de receptie. Kijken waar het dan allemaal vrij is. Of een grote camper volgens mij. Het zal wel een dure zijn. Ligt aan het meer, daar. Zo, gaan we het zien. Hey, hallo beste abonnees, beste kijkers. Nou, jullie zien het al. Aan zee, prachtige locatie. Heerlijk dat geruis van die golven. Ja, ik ben in het dorpje Piske, als ik het goed uitspreek. Ik zit op een camping. De camping heet Biskhaven. Dat is een hele mooie camping. Nou goed, jullie hebben net de beelden gezien van mijn tocht hier naartoe. Schitterende omgeving. Ja, wat ik al eerder benoemde. Je kan gewoon niet alles filmen. Je kan er niet overal stoppen, want dan schiet het helemaal niet op. Zoveel mooie meertjes gezien. En ook de afwisseling van het landschap, heuvelachtig en vlak. Relatief vlak dan. En nu hier aan een prachtige baai. Ik geloof dat het een baai is. Maar goed, dat is dus de Oostzee Botnische Golf. Ik ben niet zo ver meer vanaf Finland. Ik heb vandaag denk ik zo ongeveer 400 kilometer gereden. Waarvan ook wel 40, 50 kilometer dat ik omrijden moest. Ja, dat was wat jammer, maar goed. Daar ontkom je niet aan. Je moet dan ook wegwerkzaamheden plaatsvinden. Nou, ik was tegen een uur of vier hier op de camping en het was iets eerder. Het was half vier, dacht ik, op een camping was. Ja, ingecheckt en ik heb geen tent opgezet. Ik heb weer een huisje geboekt, want het was best wel een vermoeiende rit vandaag. Kijk, op een snelweg met 110 km per uur, dan gaat het allemaal. Dan hou ik me wel scherp. Maar op een gegeven moment was het best wel een heel lang stuk, alleen maar 80 kilometer. Ja, dat vergt toch wel energie. Hoe vreemd het ook mag klinken, maar ik werd een beetje duf van, slapen. Dus ik dacht, ik zoek een camping op waar ze hutjes hebben, huisjes. Ik boek maar één. Ja, dat is gelukt. Trouwens, de camping is schitterend. Ik bedoel, sanitair is goed. Er zit een restaurant, een café, een groot zwembad voor iedereen. Strand, dat zit achter jullie daar. Dus laat ik zo nog wel even wat zien. Speeltoestellen voor de kinderen. Dus een kampeergedeelte, een campergedeelte, huisjesgedeelte. Maar ik moet zeggen, er is echt een super camping. Maar goed, het is ook een prachtige locatie. Dus, Nou goed, ik heb dus bij aankomst meegecheckt. Toen ben ik naar het huisje gereden. En ik heb me eerst maar eens even gedoucht. Nou, eerst eigenlijk eerst de spullen even van de motor af in het huisje. Toen gedoucht, want ik was even toe om iets even bij te komen met een lekkere warme douche. Ondanks dat de temperatuur ook goed is hier vandaag. Toen ik hier aankwam was het 28 graden. Dat is echt heerlijk. Lekkere droge lucht. Ja, en nu alleen maar genieten zo. Heerlijk zo aan het strand. Ik zit nu op een rotsblok, maar heerlijk zo aan de zee. Ja, en morgen hoop ik in Finland aan te belanden. Dan wil ik naar Rovaniemi en ik wil daar de kerstman bezoeken. Dat is ook een van mijn doelen. Ja, waarom de kerstman? Het is gewoon een idee hoor. Maar goed, dan zit je ook al op de, volgens mij op de Poolcirkel, de Arctische Cirkel. Dus ik ben niet zo ver meer van de Noordkaap verwijderd.
Maar goed, ik ga natuurlijk ietsjes over Finland, dus ik heb wat iets langere kilometers. Dus ik denk dat ik nog iets van 900 kilometer van de Noordkaap verwijderd ben. Dus, ik zie wel hoe het verloopt. Het gaat lekker, het gaat heerlijk. Ik voel me ook ontspannen. Dat was de eerste dagen wel even wat anders. Op een of andere manier heb je een bepaalde, in mijn geval hoor, een bepaalde onrust. Ik weet niet wat er is. En vandaag heb ik echt het gevoel van, hé, ik ben een avonturier. Ik zie mooie dingen en ik reis er naartoe. Klinkt misschien wel vreemd, maar het geeft me wel rust en dat is voor mij belangrijk. Rusten en alles. Ja, het verloopt zo'n motortrip hier naartoe. Dan ben je met je hoofd met zoveel dingen bezig. Niet alleen met de natuur hoor. Ook met dingen die je voor jezelf, wat je al is overkomen. Van hoe ver je moet komen. Ja, dat doet toch iets met iemand. En dan is rust in je leven heel belangrijk. Hallo. Maar goed. Ik zal nog wat van de omgeving laten zien. Ik krijg een bezoeker. En dan zal het strand. Daar is een strandgedeelte en een camping. En dan kom ik later bij het huisje weer bij jullie terug. Maar nu is het eerst genieten. They're getting loose. Ja, dat is niet zo. Bit dangerous. Ja, en vooral met je feet en de. That's a problem. Exactly. Yeah. Nou goed, ik heb even met de eigenaar gesproken van dat huis daar. Dat witte huis. Die woont hier al 18 jaar. Die woonde eerst voor 18 jaar terug iets zuidwaarts. Een heel mooi gesprek gaat. Dus altijd weer zo leuk om zulke mensen te ontmoeten. Goed, mijn batterij van de camera, tenminste dat is in mijn geval de telefoon, is bijna leeg. Dus ik moet eerst even weer naar het huisje. Maar goed, even een kleine shot zo van de omgeving nog. Nou goed, daar zat ik dus op het pier. En daar loop ik dus, of daar hier gaan we. Naar het richting de camping. Daar in de verte, daar is dus een strandje. Dat is een beter strand als hier. Goed, en daar heb je dus de camping. Nou, de zon die schijnt nog volop. Ik verbaas me er steeds over. Ik heb dat nog nooit eerder meegemaakt dat de zon bijna niet ondergaat. Toch een rare gewaarwording. Tenminste, dat vind ik zelf hoor. En zoals gisteren vannacht ook, dan word je wakker en dan is het gewoon licht. Dan denk je, nou, kijk je op de klok, het is 2 uur. Nou, hele rare gewaarwording. Maar goed, ik ga eerst even weer naar mijn huisje en dan even de telefoon weer opladen. En dan zal ik straks nog wel even een paar filmpjes maken van de camping. Dus tot straks. Goed, dit is dus het receptiegebouw wat je daar ziet. Dan gaan we iets naar rechts draaien. Daar gaan we dus, daar is de zee waar ik net stond. En achter mij is nog een camperplaats. Goed, dit is dus de naam van van de camping, Biske Hafspad. Goed, het zwembadgedeelte is niet zo groot hoor. Maar goed, dat is voor de kleintjes misschien nog wel leuk. Veel speeltoestellen, er is nog een glijbaan. Speeltoestellen zijn allemaal in die hoek. Nietjes golfbaan, strandservice. Ik weet niet precies. Er is nog een café
Nee, zie je daar de zee, het strand. Sommigen zijn nog steeds aan het zwemmen. Nou, de jeugd vermaakt zich hier ook prima. Daar speeltoestellen voor de kinderen. Het restaurant. Ontmoetingsruimte. En dan is dit een hoofdgebouw van het sanitair gedeelte. Goed, het campinggedeelte. Caravans, campers staan van alles tussen. Daar is het huisje. Je ziet de motor daar al staan. Let's take the jeep along to my dad. I know just the thing to do. Don't mind the lost heart on a piece. No one's gonna come for you. Nou goed, dit is dus het huisje. Gewoon een stapelbed. En een klein keukentje. Er zit een elektrische kookplaat. Er zit een waterkoker en een koffieautomaat. Een kast voor rommel. En dan een kapstok. That's it. That's it. Dit is dus de camping. Prachtige omgeving. Mooi huisje, simpel, eenvoudig. Voor mij ook voldoende. Dus ik zal zeggen tot morgen en tot de volgende video. Hey, doei. Take this love around the world.